Nou, ze zijn gewoon leuk. Ze zijn leuk. En hoe ze hun liedjes overbrengen, dat is gewoon zo leuk. Nou, ze zijn gewoon heel knap. En denken zo van, is dit wel echt of zo? Is dit wel echt of is dit een droom? Wiels bij het ene podium Tine Famkes wacht je op de boyband Be Brave. Is 100 meter verderop rond van traditie. Met een tastspraak van een Grutske burgemeester. Na de overweldigende Tall Ships Race en de arrivering van de grote zeilschepen hier in onze stad en alle mensen van buiten, nu de 55ste editie van de Visserijdagen. Wat is een hoogtepunt dit hier? De taptoe. De taptoe hebben we 5 jaar geleden gehad, bij 50 jaar. En die is halverwege de avond is die verregend met zware onweersbuien. En dan hoop ik toch zo dat het vrijdagavond droog blijft. En dat we dus een hele mooie taptoe aan de bevolking zien laten komen. Jou, jou, jou. Maar vooral je liet je toch echt meer uit te zien naar een oor optreden. Kunnen jullie het publiek wel onder controle houden zometeen? Ja, nee, ik denk het wel. Komt helemaal goed. Ja. Dus het is wel... Het is wel heftig, hè? Zeker weten, boyband, hè? De officiële opening gebeurt bij de Grijft. Maar verderop gaat het feest echt los. De visserijdagen door je ontsneun. En naast de boyband is er gewoon ringstekken en tobbedoensje.